Ik heb altijd gezegd, ik wil later boer worden. Nooit gedacht dat dat met druiven ging zijn, altijd gedacht dat dat met koeien en een hele grote tractor ging worden. Het is een heel klein tractortje geworden uiteindelijk. Ik ben Johan Jacobs, ik ben wijnbouwer van het wijndomein Tilesne. We zijn aan ons wijnverhaal begonnen in 2010, na een bezoek aan wijndomein Aldenijk. Ik was begeesterd door het enthousiasme van de wijnmaker daar. En ja, ik ben na dat bezoek thuisgekomen. Ik heb tegen mijn vrouw gezegd, Sjoe, we gewoon in een wijngaard beginnen. Ik heb dat wat laten bezinken, althans mijn vrouw heeft dat wat laten bezinken. En we hebben daar een aantal maanden daarna effectief de planten besteld. Het rivierpark Maasvallei, ja, wij zijn uniek in de wereld, in de wijnwereld althans. We zitten met kiezel, heel veel kiezel die de Maas eigenlijk doorheen de eeuwen heen heeft afgezet hier in deze contraien. En die combinatie van al dat water maakt dat wij in het voorjaar bijvoorbeeld minder vorstgevoelig zijn. En in het najaar dan dat de druiven veel langer gaan kunnen doorrijpen. En dan zeg ik altijd lang leven de Maas, want dat is uiteindelijk de bepalende factor in ons wijnbouwverhaal, die Maas. Wij proberen zo biologisch mogelijk te werken in de wijngaard. Wij streven nuttige bodeminsecten bijvoorbeeld na. Wij zijn heel blij met lieve heersbeestjes. Wij proberen de bijen aan te trekken. Wij laten het gras bijvoorbeeld wat langer staan. We hebben een torenvalk die als het ware waakt over onze wijngaard. Allemaal kleine dingetjes die toch proberen bij te dragen aan die biodiversiteit. Ik vind het heel belangrijk dat ik mensen hier kan ontvangen, zodat ze eigenlijk een inzicht krijgen in wie we zijn, wat we doen, waar we voor staan en dat ze ook een beeld krijgen van wat er eigenlijk allemaal achter een glas wijn zit. Als ik zie wat er allemaal bij ons voor en achter de schermen zich afspeelt, ja, dan moet ik zeggen dat wijn toch wel heel veel mensen hier heeft samengebracht. En dat vind ik nu net heel erg mooi.